Hallo, ik ben Tom Coronel en presenteer het programma Racing Arrows. Het programma dat je mee laat kijken achter de schermen van de Formule 1. Met name het team van Arrows met onze Jos Verstappen. Zometeen gaan we kijken hoe een Formule 1 auto ontworpen wordt. Maar eerst gaan we naar de Grand Prix van Barcelona. Een belangrijke, namelijk een thuiswedstrijd voor Pedro de la Rosa. Op een nat Silverstone was er veel hoop voor Arrows tijdens de Britse Grand Prix. Nadat Jos Verstappen de hoogste startpositie van het team behaalde, de 8e plaats. Maar Pedro haalde een teleurstellende 19e plaats. Op de dag van de race verbeterde het weer, maar niet het geluk van het team. Beide auto's moesten halverwege afhaken, waardoor ze belangrijke punten misliepen. Nu zijn de Arrows in Barcelona, de woonplaats van Pedro, voor de Spaanse Grand Prix. Het 4700 meter lange circuit de Catalunya beleefde in 1991 zijn eerste Grand Prix. De combinatie van snelle bochten en lange rechte stukken maakt het afstellen van de auto moeilijk. It's a medium downforce circuit, not particularly hard on brakes. Interesting mix of slow and fast corners, always requires something to compromise on setup, and probably one of the more difficult circuits to set up for. High tyre degradation therefore will mean either 2 or 3 stops. One tricky corner at the end of the lap where the circuit is very rough, 2 very quick corners onto the pit straight. De 11-bocht. Coureurs komen hier met een snelheid van 300 km per uur aan en binnen 2 seconden remmen ze af naar 130 km. Via de snelle Renault-bocht bereiken ze met 240 km per uur de Seat-bocht. Een krappe haarspeldbocht naar links die met 90 km per uur wordt genomen. Voorbij Woerd en Kampsa maken ze snelheid op de Nissan-baan voor de La Caja haarspeldbocht. Na Sabadell komt de nieuwe snelle Holland-bocht die met 200 km per uur wordt genomen. Op het laatste rechte stuk halen ze 300 km per uur. Barcelona should suit us. Pre-season testing was very successful. Should suit the car. Pedro's home circuit, so there'll be added pressure for him to do well there with a huge contingent of De La Rosa fans. We've done a huge amount of testing there. We should know that if we don't know the circuit by now, and if we can't get it together at the weekend, then it's the only fault is ours. Barcelona, een van Europa's meest levendige en opwindende steden. Op de avond voor de Spaanse Grand Prix zien de motorsportfans er naar uit om de lokale jongen Pedro voor het Arrows team te zien rijden. There's always a lot of pressure on drivers at their home race, and whilst they all tell the press that their home race is their favourite, of course, I think it's probably in most cases their least favourite. It's quite a thing to race on your home Grand Prix. This is my second consecutive Grand Prix in Spain, and I'm more used to it now. But it's also true that this year the results are much better, so there's more attention. Het Grand Prix weekend begint met een testrit op vrijdag. Het is dé kans voor Pedro om zich op zijn thuisparcours te bewijzen. Hij geeft ideeën voor het afstellen van zijn auto. Dave Crabtree is Pedro zijn belangrijkste monteur en hij heeft een lange ervaring met Formule 1. Hij werkte eerder met coureurs als Ayrton Senna. Silly things have been letting the car down just lately, and hopefully the more mileage we can do in testing, we get rid of those stupid problems. Pedro heeft ook een aantal probleempjes. Hij raakte de controle over zijn auto kwijt en schoot van de baan. Yeah, I just made a mistake coming for the last hairpin. Braked a little bit too late. The rear end just snapped away. I couldn't catch it back, and the engine stalled when I went off. I couldn't recover. Elke coureur heeft een toegewijde monteur die de auto afstelt. Pedro heeft Graham Taylor. Hij vindt dat de baan en weercondities, samen met de rijstijl en de kwaliteit van de auto, een ultieme combinatie moeten maken. Het is Graham. En als Pedro van het circuit afkomt, wordt hun verstandhouding getest. What did you say then? Sorry. Going off so early in the session, you never catch up throughout the weekend. It's such limited time with a Formula 1 car that it's very difficult. Ondanks Pedro's ongeluk is het team tevreden met de werkzaamheden van die ochtend. De auto reageert goed op de nieuwe afstellingen en Pedro heeft een paar goede rondetijden neergezet. En ondanks zijn ongeluk werken hij en Taylor goed samen. The best session so far for us.
This one is going to be better. I only know it will be very good or very bad. It's very important to have a very good relationship between your engineer and yourself. It's a very special relationship. You have to be close, you have to be competitive and know each other very well. Arrows heeft 2 raceingenieurs aangenomen. Chris Dea, die met Jos werkt, is afkomstig van het Australische TWR Bolt Racing Team. En Graham Taylor van het Volvo Team, die het Britse kampioenschap won. I'm employed as Pedro de la Rosa's race engineer, and basically I coordinate the whole car. So I liaise with the driver, the mechanics, head of aerodynamics, on all the aspects to do with Pedro's car. The fact that they took me on to run Pedro with no Formula One experience at all, and there's him with a year's experience. You know, he could have thrown his toys out the pram and said, you know, don't give me a novice to run my car. You know, this is an incredibly competitive environment. The first car that I actually ran was Mika Häkkinen's, and I ran him for 2 years in Formula Opel and then in Formula 3. And I think most of them have the same level of driving ability. And then it's the extra bits that you add on top, the fitness level, the intelligence level, racecraft. If one person's got 110% talent, which I think Häkkinen probably has, the difference between him and Pedro is that Mika just basically relies on a level of fitness that gets him through and the advice of other people around him to organise his life, whilst Pedro is the leader of his life. We've got this image of a young, vibrant team now, and I think it's true, and we just need fresh, forward-thinking ideas, and I think they're coming through. Net als de rest van het Arrows team heeft Graham maar 1 ambitie. To win the first Grand Prix for Arrows. Of course, that would be. It's been a long time coming, and it's going to happen one day. Whether it's going to be a circumstance that makes it happen, or just pure performance, it's a mammoth task to warrant being alongside the McLarens and the Ferraris and the Williams and the Benettons, teams that have won countless Grand Prix and World Championships. You know, if you can compete on their stage, on their level, it would be awesome. Dat was Graham Taylor, de verantwoordelijke man bij de auto van Pedro de la Rosa. En de Formule 1 auto, daar draait het natuurlijk om. Want je kan nog zo'n goede coureur zijn, of Schumacher heten, maar met een slechte auto kan niemand winnen. Ieder jaar bouwt een raceteam een nieuwe auto op, in de hoop races te kunnen winnen. Om mee te kunnen doen met de top moet Arrows een auto ontwerpen die net zo snel en efficiënt is als die van McLaren, Ferrari en Williams. Op het Arrows hoofdkwartier in het Engelse Leafield wordt er ieder jaar een nieuwe auto ontworpen en gebouwd. Dit is de taak van de ontwerpafdeling, met experts in de aerodynamica, chassisontwerp, mechanica en veiligheid. De auto moet ontworpen worden volgens de richtlijnen van de internationale Formule 1-organisatie FIA. The FIA regulations impact more and more on the design of the car every year, normally in terms of safety, but also in reduction of performance. The belief is that the circuits of today are unable to allow Formula 1 to proceed at its own development level. You'll get to a point where the tracks are not safe enough. Therefore, the FIA have to do 2 things. Enhance safety, both for the spectator and for the driver, and reduce performance. Sinds de tragische dood van Senna en Ratzenberger op Imola in 1994 heeft de FIA stappen ondernomen om het racen veiliger te maken. Er zijn strenge eisen gesteld aan het ontwerp van de cockpit. It's really crash regulations which are FIA dictated that we have to pass, which start to mould the monocoque into its shape that you start to see here. It's the biggest single component we make. It is the component that the aerodynamics is based upon defining first. It's the thing that takes us the longest time to design, manufacture and test. And it's also the component which costs the most. Therefore, it's the one you are most reluctant to change in your development. A monocoque is fundamentally a survival cell for the driver.
which will protect him in the event of an accident. The monocoque is subjected to a number of tests which are laid down by the FIA, which we have to do to the first monocoque that's built. The nose is bolted to the monocoque and we ram the car into a brick wall at 30 miles an hour. The nose can fail and it crushes, and this is how we absorb the energy. But the supporting structure, the monocoque, is not allowed to have any structural damage whatsoever. This is to protect the driver in a frontal impact. Wij gaan er even tussenuit om een pitstop te maken. Daarna zijn we bij u terug om te kijken hoe het gaat met de Formule 1 auto's van Arrows met Jos Verstappen tijdens de Grand Prix van Barcelona. Welkom terug bij Racing Arrows. We hebben net gezien hoe de Formule 1 auto wordt ontworpen. Maar het is weer tijd voor wat actie. Vandaar dat we teruggaan naar het circuit van Barcelona tijdens de kwalificaties. De Arrows-strijd voor het kampioenschap in Barcelona gaat door. Pedro begint aan zijn kwalificatierondes. Zoals altijd is een goede startpositie belangrijk. Teamgenoot Jos Verstappen startte op Silverstone op de 8e plaats. Pedro zal hem hier op zijn thuiscircuit zeker willen verslaan. Zijn verloofde Maria Santos, een binnenhuisarchitecte, is elke race aanwezig. Maar hier in Barcelona is haar steun gepassioneerder dan ooit. I would like to. He has a point here. He has never had points in Barcelona, and never a Spanish has seen a Spanish driver getting points in Barcelona. So it will be great. I think for me the most important people in my life is my family and my girlfriend. Those are the people that when things go wrong they are happy and they are pushing me. And I don't like the people that have an up and down character that change because of results. And the only ones that have been consistent with me through my life has been my family and my girlfriend. So I'm happy. I mean, if I win, they'll be happy. If I don't win, they'll be happy. So it's what you need in your private life, really. It's just part of my life. I know that if one weekend yes, one weekend no, I have a race. But for me, it's like work for me. En haar steun komt goed terecht. Pedro doet het goed in de kwalificaties. Hij heeft geen problemen met de auto en zet uiteindelijk de 9e tijd neer. Well done, mate. That's good. Made it in the top 10, eh? Really good. Well done, my friend. We made it in the top 10 finally, eh? Good job. I'm 9th on the grid. It's a good position, especially in this track, but we'll see. I don't want to talk about podium finishes yet. I think first we have to finish in the points, and for me to score a point is like a win. I mean, I'm going to be as happy as if I'm on the podium or I score a point. Jos Verstappen, niet blij met de afstelling van zijn auto, behaalt de 12e startpositie. Hoewel hij teleurgesteld is, heeft het team het goed gedaan. Ze zijn ervan overtuigd dat ze punten van het kampioenschap kunnen halen op de dag van de race. I just want the car to realise its potential, really. I think so far this is race number 5. We've seen glimpses of it up to now, and I don't want any sort of luck. I don't want good luck or bad luck. I just want the team to do what I know we can do with the car. Het Arrows-team weet dat hun miljoenen kostende bolide snel is. De A21 is ontworpen op snelheid. There are 3 very key elements to the performance of your car. 1 is tyres, 2 is engine power, 3 is aerodynamics. The aerodynamics of the racing car fundamentally affects your performance. The rest is secondary. The driver is secondary, weight distribution is secondary, setup is secondary. If you get those 3 elements right, you will have a fast car. In het begin zagen raceauto's er totaal anders uit. Toen moest het belang van luchtweerstand nog worden ontdekt. In the 70s, people started putting wings, basically plane wings, just upside down, so that the car would be stuck to the ground rather than on a plane, take off and fly, basically. And this is the simplest way to look at downforce on a racing car. It's just the opposite of a plane. You try to push it to the floor as hard as you can to increase tire grip. A racing car will drive upside down over 120 miles an hour.
because it produces so much force, it produces much more force than its own weight. Therefore, the loads that you subject the car to are enormous. The only way that you can make light, efficient structures to transmit those forces is composite now. De favoriete kunststof van Arrows is een koolstofvezel. Die wordt gemaakt van verschillende lagen geweven plastic en wordt gebakken bij een temperatuur van 180 graden Celsius. Zo ontstaat een licht, maar extreem sterk materiaal. The advantage of composite structures over metal is that they are very, very light, very, very strong and very, very stiff. You also have the advantage in that you can make them more or less whatever shape you like. The aerodynamicist will give us shapes, curves, arcs, of what he thinks he wants the air to do within the boundaries of the regulations. We then turn those into surfaces, which are 3D entities that you can see and you can test in wind tunnel. Het testen van modellen in een windtunnel is het beste, maar dat is een kostbare zaak. Bij Arrows gebruiken ze daarom een nieuwe techniek, CFD. Hiermee kunnen ontwerpers de effecten van een windtunnel nabootsen op hun computer. Well, CFD is the computational aerodynamics part that allows us to predict what we think is going to be good in the tunnel before it's tested, and allow us to go through potential designs to pick out the best few. Ultimately, we're trying to maximize the downforce on the car, but also maintain low drag levels so that the car can achieve high top speeds. The downforce of the car is generated primarily by the front wing, the floor of the car and the rear wing assembly. So those three areas are crucial to the aerodynamic performance, and those are the three areas which get the closest treatment. It's the undersurfaces of the car that you can't see where the performance gains are to be achieved. Het zijn vaak een paar honderdste van seconden die de winnaars van de verliezers scheiden. Dat betekent dat alle aerodynamische veranderingen aan de auto, ten goede of ten slechte, een grote impact hebben op de resultaten van het team. A 1% change in lift and drag will be measurable in lap time, perhaps a 20th of a second, but that's the difference in some cases between pole and second on the grid. Certainly the top 10 are routinely separated by 1 second, so anything that we can do to reduce that gap is important in terms of qualifying position. The A21 was designed with efficiency foremost. We wanted to design a car that was very clean and drag-free to allow us to achieve very high top speeds. Well, A21 is very fast in a straight line, but where the car is losing out to the competition is in the cornering to some extent. So we're trying to achieve overall higher levels of downforce to compensate for that. The A21 was the first design of its type, the one that we all worked together and said, this is the way we're going to go. And it used a lot of design elements that we were worried about. The failures of your current design influence a lot what the boys do for next year's car. The rules have changed significantly for the A22, and it's moved towards the A21. There is a restriction on the level of downforce you can run by changing the rear wing rules and the front wing rules. Therefore, I think you'll find that all next year's cars are considerably quicker in a straight line. Tot dan toe heeft Arrows het voordeel op het rechte stuk. Misschien wel genoeg om punten mee te winnen. De La Rosa heeft laten zien dat de Arrows erg snel is. Hij start namelijk vanaf de 9e positie. Althans, dat dacht het team. Want op de ochtend van de race werd het team geconfronteerd met een groot probleem. Enkele uren voor de start van de Spaanse Grand Prix loopt de spanning in de Arrows-stal op. Pedro heeft een perfecte kwalificatierace gereden, maar Formule 1-officials hebben onregelmatigheden in zijn brandstof ontdekt. When a new fuel is blended, a sample is submitted to the FIA. It takes them 3 weeks approximately to come back to us to say, yes, that fuel is legal to use in the championship, or no, it isn't.
The FIA had taken some fuel samples from the car, Pedro's car, during qualifying. At 7:30 last night we found out that that fuel sample has failed the FIA's test. There's been a problem with the supply of the fuel. For whatever reason, the fuel sample doesn't match the original sample given to the FIA. They have decided that the penalty they will exact for that is to put Pedro to the back of the grid. Het enige wat Arrows kan doen is de beslissing aanvechten, nieuwe monsters voorbereiden en wachten. S ochtends vroeg op de dag van de race. Het is tijd voor een paar opwarmrondjes en nog wat laatste aanpassingen aan de bolide. Maar Pedro wil te veel tijdens de opwarmrondjes en schiet van de baan. De druk vanwege deze thuiswedstrijd en de brandstofproblemen dreigen hem te veel te worden. We're an hour and a half away from the start of the race. We've decided to withdraw the appeal that we lodged yesterday because the process which we have to go through to decide whether or not the fuel is legal, it takes a lot longer than 1 hour, which is the time we have in which to appeal. So we've appealed, which has bought us enough time to establish that the fuel is in fact not correct. We have no choice but to conform to the FIA's penalty and start Pedro at the back of the grid with new fuel which we received overnight. Ondanks zijn uitstekende kwalificatie start Pedro dus als 22e en laatste. En dat op zijn thuiscircuit. Jos, die geen problemen met zijn brandstof heeft, start gewoon als 12e. Pedro heeft niks meer te verliezen en vecht zich vooruit in de eerste ronde. Hij bereikt de 18e positie. Maar in de tweede ronde botst hij met Jean Alesi. Dat betekent het einde van zijn race. De 23e ronde later houdt Verstappen het voor gezien na problemen met zijn versnellingsbak. Ondanks de veelbelovende kwalificatierondes beleeft Arrows een teleurstellend weekend. Strategy when you're starting 22nd, you have to take risks. There's no point in just running around the track in motor racing. You just have to take a risk. Sometimes it works, sometimes it doesn't. This time it didn't for me, but I'm proud of the team anyway. Dit was het weer voor deze week. Maar volgende week absoluut kijken. Dan zijn we er namelijk met de Grand Prix van Monaco. Rijkdom, glitter, glamour, mooie vrouwen. Ik ga nog een stukje rijden. Ik zie jullie weer volgende week. Kijk ook volgende keer als Jos zijn strategie voor de race in Monaco plant. The car is very much oversteer on this corner. And when you push it a bit, I mean, this is the place where you really can go off. And that's what happens to me all the time, really. Je naam op de auto krijgen, wat sponsors willen van Formule 1. Anybody in the business of coming into Formula 1 for a short-term win is completely mad. En waarom Pedro begonnen is met joggen.